In een dorp woonde een rijke weduwe. Niet zomaar rijk, maar heel, heel rijk. Ze had veel geld, maar ze had geen man. Maar fijn, het was niet zo erg. Als je veel geld hebt, heb je geen man nodig, toch? Maar fijn. En ze had dochters, 5 dochters. Allemaal waren al uitgehuwelijkt, behalve 1. De jongste dochter was nog niet uitgehuwelijkt, want dat meisje was lelijk. Hey, dat meisje was lelijk. Niemand wilde met haar trouwen. En ze kwam ook niet te zien, want ze bleef maar thuis. Ik bedoel, als je lelijk bent, dan ga je niet op straat, toch mevrouw? Ja, toch? Kijk, u bent op straat omdat u weet dat u niet lelijk bent, hè? Als je lelijk bent, wat ga je op straat doen? Dat meisje lief thuis. En die moeder denkt, man, dit meisje, hoe krijg ik er aan de man? Blijf met mijn dochter zitten. Nou man, toen dacht ze, weet je wat? Ik ga een bruidschat uitloven. Voor degene die met mijn dochter wil trouwen, een bruidschat. En het mens was rijk. Dus ze zei, de helft van wat ik bezit, dat is de bruidschat. Maar ze zei, het is eigenlijk ook niet zo leuk voor mijn dochter, toch? Dat ik een bruidschat uitloof. Toen dacht ze, ik verbind er een vraag aan. Wie de naam van mijn dochter weet, mag met mijn dochter trouwen. En ze schreef het in de krant, radio weet dat, waar hij al dat soort dingen kan doen. En alle rijke, mooie jongens dachten, zaak! Geld! Ik zie u glunderen, meneer. U denkt, geld, ik zie dat je al een vrouw hebt. Geld. Dus er kwamen rijke mannen en die zeiden, uw dochter heet Linda. Nee. Uw dochter heet Viola. Nee. Uw dochter heet Angela. Nee. Al die mannen dropen af. Anansi had er ook van gehoord. Die dacht, wat? Ik wil wel dat geld. Ik wil wel rijk worden. Dus hij dacht, hoe kom ik aan dat geld? Hij dacht. Plotseling had hij een idee. Wanneer ik zie u glunderen daar tussen die 2 mevrouwen, u denkt goed luisteren. Hij ging naar broeder Mosquito en zei, Mosquito, wil je de helft van alles wat ik zo direct krijg hebben? Ja! Eerlijk! Mosquito zei, of course, ja. En hij zei, listen Mosquito, we doen... En... Oké. Die avond gingen ze naar het huis van de weduwe en haar lelijke dochter. Anansi ging onder het bed van de weduwe, zachtjes. En Mosquito ging in de kamer van de lelijke dochter. De dochter sliep, snurkte en Mosquito begon om haar hoofd te bzzz. Chicks! Hij had wel zijn ogen dicht hoor, want het meisje was zo lelijk. Dus hij wilde het niet zien. Bzzz. Chicks! Bzzz. Bzz, hey, wat is er? Mosquito, mama, Mosquito. Die moeder schrok. Ze stond op en zei, mooi mintje, wat is er aan de hand? Mooi mintje. Anansi had genoeg gehoord. Stil kwam hij onder het bed vandaan. Vloot naar Mosquito. Volgende morgen, Anansi deed zijn beste Armani-pak aan. Pakte een gitaar. Ging naar het huis. Ging op het balkon van het huis staan en begon. Mooi mintje, mooi meisje, kom hier. Mooi mintje, mooi meisje, kom hier. Hier ben ik en trouw met jou. En neem mee je bruidsgat gauw. Mooi mintje, mooi meisje, kom hier. Help jullie me even zingen. Mooi mintje, mooi meisje, kom hier. Mooi mintje, mooi meisje, kom hier. Hier ben ik trouw met jou.
En neem mee je bruidsgat gauw. Mooi Mientje, mooi meisje, kom hier. Mooi Mientje riep, mama, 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 er is iemand om met me te trouwen. Die moeder keek. Haar gezicht verbleekte direct, hoor. Ze had een mooie man verwacht en zo. Maar ja, ze had het beloofd. Dus met tegenzin zei ze, meneer Anansi, kom binnen. Wanneer trouwt u met mijn dochter? Anansi zegt, we overhaasten niks. Geeft u me maar de bruidschap. Dan ga ik ons huis inrichten met alle pannen en potten die u me geeft. Ik ga mooie dingen kopen. Ik ga vast een zaaltje huren. Dan gaan we volgende week zaterdag trouwen. De weduwe had 2 karren vol met alle dingen die ze meegaf. Anansi liep en ging weg en zwaaide nog. Tot volgende week, tot volgende week. Wel, ze hebben hem nooit meer teruggezien. Nooit meer. En broer Muskiet, ha, die heeft hem ook nooit meer gezien. En tot de dag van vandaag is hij zo boos. 'S Avonds zoemt hij in mensen's oren. En dan zoemt hij, dan klaagt hij. Dat is gewoon geklaag. Over Anansi, die hem nog steeds de helft van die bruidschat niet gegeven heeft. APPLAUS.